Ik heb alles gehoord. Ik heb de gitaren gehoord. Dan wil ik even een centraaltje, jongens. Dus even centraal vanuit deze hoek. Wout ook. Jongens, we gaan weer even beginnen. We hebben natuurlijk een week even niks gedaan. Dus van daaruit had ik gezegd natuurlijk dat we nog 3 nummers, dat we daar even naar gingen luisteren. We gaan zo meteen even beginnen met de Pointer Sisters. Die gaan we als eerste even draaien. Dus die Yes We Can. 1, 2, 3 en de 1, 2, de bassie. Mijn naam is Jeroen Boy en ik heb gespeeld bij de Scene. In een ander verleden bij Roberto Giacchetti en de Scooters. Ik heb hier een vriendinnetje, die woont hier in Eilst. En zo kwam ik in dit hokje terecht. En ik zag dat die spulletjes stonden. En ja, dat het een verhaal was van dat het een jongerencentrum was. Maar jongeren zitten hier niet zoveel meer. Dat begreep ik ook. En ja, zo raakte ik een beetje aan de praat. En ik geef dit soort cursussen ook bij ons in Noord-Holland. En het leek me heel erg leuk om dit ook in Friesland te doen. Nu de elektrische gitaren en... Waarom tocht hij in wat door mij? Nou, dat ligt ons leuk. Ja. Voor in een band. Ja, je zit thuis, ja, ik praat even in het Hollands. Ja. Thuis zit je maar op je kamertje. En hier met z'n allen. Dat is veel leuker. Dus, En het is van alles wat. Ja. Dus er zit van alles bij. Gitaar, drums. en je saxofoon. mag ook wat fout doen. Ja, Dat is helemaal niet erg. nee. Want hij zit aan de knoppen. En als je het in de gaten hebt dat het fout gaat, dan draait hij hem echt harder. Dus dat het er bovenuit komt. Hoe lang krijgen we al les? Dit is de 5e les. Ja. De 5e keer. Ja. Ik krijg begonnen, dus Ja. Heel spannend. ja. En waarom tocht hij hem wat door mij? Ja, nou ja, er stond een oproep in het Kiepmans hier in Driels, in het dwarfbeleid. En nou ja, eigenlijk stond er van volgens mij 54 plus. Ja, dat stond er wel. Ja. Ja, maar we dachten, Jonge nou, ouderen. wij vielen u best wel. Maar goed, we dachten, we gaan er toch voor. We dus- gaan ervoor. Ja, in een muziekkeuze heb ik geen slappe hap. Nee, er zitten heftige nummers in, maar ik hou wel van heftige muziek, dus wat mij betreft helemaal goed. Ja, we gaan optreden. Hey, we gaan 6 optredens doen, dus hou ons in de gaten, zou ik zeggen.